De kogels die leiden hier van een moon vlak achter mij naast elkaar. Drie op een riegen aan de Suvelstritten in Veenwouden. Een inbraak, shitpartij en hemkwekerij op één locatie in Veenwouden. Het vreemde is eigenlijk ook wel dat omwennenden, want ik ga maar een heel soort omwennenden praat, dat die eigenlijk helemaal net in de gaten hielden wat hier vannacht zich afspelen had. Want ja, de meeste mensen die lijden gewoon te sliepen en die gaan gewoon helemaal neer meekregen. Behalve die enige die het in 2 bellen had om die on het werk zo. En ja, die hadden ineens schoten en een heel soort garage. En daardoor is uiteindelijk het hele spul rollen gaan. In een loods staat een hennepkwekerij met zo'n 600 planten ter waarde van zo'n €60.000. En daar ben zij op dit moment nog mee dwaande om de hemkwekerij te rommen. De politie had uiteindelijk strijenmeesken aanhouden kunnen voor de inbraak, shitpartij en hemkwekerij. De 21-jarige man uit Hoorn die werd er van verdacht dat hij hier achter in dit pand een poging of een inbraak dien had. En dat betekent dat die man in elk geval vast zit. Ook de 2 andere verdachten, een 46-jarige vrouw uit Veenwouden en een 61-jarige man zonder vastwen of verblijfplek, die binnen aanhouden. En dat wie in verband met de hemkwekerij die hier achter me in deze loods zit. De politie is op dit stuit nog druk dwaande met het onderzoek en onderzoekt ook de verbanden tussen de poging tot inbraak, de vindst van de hemkwekerij en natuurlijk de shitpartij die het hem hier afspelen had. De meerdere aanhoudings die worden door de politie net uitsletten en zij binnen nog hield die druk dwaande ook met oren inbraken die hier in de regio West hebben. Want je kan spreken van een tafel, maar vorige week toen ze op vrede nacht is op ditzelfde industrieterrein de Zwette in Veenwouden ook al 2 keer inbrutsen.